sta hier aan de rand van het dorpje Zwijghuizen, het meest noordelijke bergdorpje van Europa. Ik neem jullie hier mee omdat deze heuvelrand hier achter mij een hele bijzondere plek is. 15.000 jaar geleden zijn er mensen op die helling geweest. In die tijd woonden er nog geen mensen in Nederland. Het was koud, het was de ijstijd. En soms als het wat opwarmde, dan kwamen de dieren inderdaad hierheen, gingen onder in die beek, gingen ze drinken. En het bijzondere is van deze helling dat er maar liefst drie plekken zijn gevonden waar mensen tijdelijk hebben gewoond. Eentje daarvan, daar hebben we echte sporen van teruggevonden, van stenen in een cirkel, in een soort hoefijzervorm. Wat de resten zijn van eigenlijk stenen die tenthuiden hebben vastgehouden. En wat zo mooi is, dat op die ene plek, maar ook die twee andere, dat daar resten zijn gevonden van vuursteen, van afslagen. Het mooie is ook dat je van die drie plekken, daar zit iedere keer zo'n 200 tot 600 meter tussen die drie plaatsen, daar zitten stenen bij die bij elkaar passen. Het idee van de archeologen is dat hier drie families hebben gezeten, die dus inderdaad contact met elkaar hadden, die de stenen met elkaar uitwisselden. En die hebben hier op deze mooie helling hebben zij hun wapens en gereedschappen gemaakt die ze nodig hadden om te overleven. Unieke plek, want dit is de enige plaats waar echt zo'n plattegrond van een tent is gevonden.